I guess that's deja vu, but I thought this can't be true, cause Radio 538. Voor het eerst in mijn leven kan ik iemand alles geven. Ik voel me veiliger bij je. Jij heeft alles wat ik zoek. Ik hou hem extra dicht bij me. Want tot in mij en ik kijken. Maar hij geeft me geen twijfel. Wat een eikel, wat een eikel, wat een eikel.